Wij sturen even een ambulance naar Franeker en naar de straat waar die u heeft genoemd. Ja, dat is wel een moeilijke straat, ik kan het niet helemaal uitspreken. Nevens het consultatief orgaan voor het Friesk wordt het Friesk ondergeschikt maken aan het Nederlands. En dat mag net. De meldkamer denkt net dat zij een oortreding binnen. Ik weet dat Fries een taal is en de tweede rijkstaal is. Maar volgens mij staat nergens dat bij het eerste contact er gelijk Fries gesproken moet worden. Wat volgens mij aan de hand is dat geregeld is. En dat het ook zo moet worden dat mensen zich in het Fries kunnen verstaanbaar maken. Nou, ik zeg dat spreekt. Eigenlijk is dat nooit een probleem hier. De meeste medewerkers van de meldkamer kunnen het Friesk wel verstaan. Maar het communiceren met iemand die in paniek is dreig. De medewerkers moeten vooral een plak nemen en de stritten witten om je helpen te kunnen. En als je denkt dat je het hebt waar je moet zijn, probeer je te herhalen wat zij hebben gezegd. En meestal wordt daar dan positief op geantwoord. Maar als het echt net slagt, wordt wel vregen of de Fries hem verbrekken wil. Soms schrikken ze daarvan, omdat ze in die crisissituaties zitten. Maar ze realiseren zich wel dat ze dan Nederlands moeten gaan praten. Om te checken of het is waar ze echt zijn. Dat is voor ons en voor de mensen van levensbelang. Zodat je zo snel mogelijk de hulp daar naartoe kan sturen. Bij de meldkamer zelfs binnen neerklachten binnen taal. Toch willen ze de argwage bij het consultatief orgaan voor het Friesk graag voortnemen. Nou, ik denk dus dat we goed moeten luisteren naar die klacht. Eens goed moeten kijken hoe we het hebben ingeregeld. En kijken hoe je bij elkaar kunt komen.